Wes, hoe was het in de kleedkamer? Want de bondscoach was al met een glaasje buiten. Ja, nee, het was gezellig. Ja? Ja, nou, zoals het hoort. Als je plaatst voor het WK, dan mag je blij zijn, toch? Ja, gefeliciteerd. Alsnog. Heb je de indruk dat jij er dichter tegenaan zit? Of kan je dat niet zeggen na twee van deze wedstrijden tegen geen toplanden? Dichter wat? Tegen het WK? Nee, dichter bij wat de bondscoach wil. Nou, ik denk het wel. Ik denk het wel. In ieder geval is het goed dat je weer twee wedstrijden in de benen hebt hier. Dus de eerste volgende is volgende maand weer. En er is nog een hele lange periode richting het WK. Dus ja, er komen nog zoveel wedstrijden aan. Dus ik voel me prima en dat wil ik zo vasthouden ook. De bondscoach zei net van hij moet nog fitter worden. Dat weet hij zelf ook. Marco van Basten, ik hoorde net een flart die zegt van ja, hij kan zo verschrikkelijk goed voetballen. Als hij echt zo fit wordt als twee jaar geleden, dan kan hij het verschil maken. Zoiets heb ik begrepen vanuit de studio. Hoeveel kan jij er nog voor opzij zetten om nog één keer te vlammen? Nou, dat heeft niks te maken met dingen opzij te zetten. Het heeft te maken met wedstrijden spelen. En we zitten in het begin van het seizoen. Ik ben goed bezig en die lijn, dat heb ik eerder al gezegd, die wil ik doortrekken. Die wil ik vasthouden en doortrekken. Maar het heeft niet te maken met dingen laten of weet ik veel wat. Ik bedoel, dat gebeurt. Maar je moet wedstrijden spelen. Wedstrijden spelen om wedstrijdfit te worden. En daar heb je tijd voor nodig. Wat ik net zeg, we zitten in het begin van het seizoen. Dus dan kan je nog niet topfit zijn. Ik voel me fit, maar ik begrijp ook dat ik, als ik topfit ben, dat ik een meerwaarde ben voor deze ploeg. Ja, dat is eigenlijk een oproep vanuit ons allemaal. Want met een Sneijder en een Robben en een Van Persie in vorm, dat is volgens mij de enige kans dat we kans hebben. Ben je dat met ons eens? Nou ja, je hebt wel op een WK-pie te maken dat de spelers met die extra kwaliteiten beschikken en die voor meerwaarde kunnen zijn. Ja, die moeten in topvorm zijn en topfit zijn. En ja, goed, ik deel die mening wel. Maar ik zeg het ook, het is nog heel lang te gaan tot het WK. Er kan nog van alles gebeuren, maar het gaat goed en die lijn gaan we doortrekken. Succes en dankjewel. Dankjewel. Dankjewel, Wes. Dankjewel.